Een net ontsproten bron. Vers voorjaarsgas, dat is smullen. Maar ook ploeteren door moerassige brongebiedjes. Gewicht op de andere poot, het is gelukt. Met hun graasgedrag bewijzen ze ook andere dieren een dienst. In de pootafdrukken ontstaan kleine natte grasholletjes, aangenaam verwarmd door de zon. Hij was hier bijna verdwenen, maar daar zit hij, de geelbuikvuurpad. Hij is als larf uitgezet en in deze watertjes kan hij ongestoord pad worden, zonder ongewenst bezoek van vissen of andere rovers. Wanneer hij groot is, gaat hij het land op. Tot die tijd houdt hij zijn naam nog even verstopt, want die zit op zijn buik. Die is geel met zwarte vlekken. Intussen gaan de hooglanders door met hun graasavontuur en het effenen van het paddenpad.